Welkom bij de kennisclip over IT-infrastructuur en opkomende technologieën. Deze video is door 5 tweedejaarsstudenten van de opleiding Bedrijfskunde van de Hogeschool Saxion-Enschede opgesteld. Inhoud van dit filmpje. In dit filmpje wordt antwoord gegeven op de volgende vragen. 1. Wat is IT-infrastructuur en wat zijn de fasen in en de drijfveer achter de revolutie in de IT-infrastructuur? 2. Wat zijn de componenten van de IT-infrastructuur? 3. Wat zijn de huidige trends in computer-hardware-platforms? 4. Wat zijn de huidige trends in computer-software-platforms? En 5. Wat zijn de uitdagingen bij het managen van de IT-infrastructuur en welke oplossingen zijn er op dit terrein? Vraag 1. Wat is IT-infrastructuur en wat zijn de fasen in en de drijfveer achter de revolutie in de IT-infrastructuur? Wat is een IT-infrastructuur? De IT-infrastructuur zijn alle informatietechnologische hulpmiddelen in een organisatie die gemeenschappelijk worden gebruikt. IT-infrastructuur bestaat uit hardware, software en diensten die door de hele organisatie worden gedeeld. De IT-infrastructuurrevolutie bestaat uit 5 fasen: het mainframe-tijdperk, het PC-tijdperk, het client-server-tijdperk, het enterprise computering-tijdperk en het tijdperk van cloud computing en mobiel werken. We gaan nu 3 wetten behandelen. De wet van Moore. De wet van Moore gaat over de exponentiële groei in verwerkingscapaciteit en de afname van de kosten van computertechnologie. De wet van Moore stelt dat iedere 18 maanden de kracht van microprocessoren verdubbelt en de kosten van computergebruik tot de helft terugvallen. De wet van grootschalige opslag van digitale informatie. De wet van grootschalige opslag van digitale informatie gaat over de exponentiële afname van de kosten van opslag van gegevens. De wet van grootschalige opslag van digitale informatie stelt dat het aantal kilobytes aan gegevens dat voor $1 opgeslagen kan worden op magnetische media zich iedere 15 maanden verdubbelt. De wet van Metcalfe. De wet van Metcalfe helpt te laten zien dat de waarde van een netwerk voor gebruiker exponentieel groeit wanneer het aantal deelnemers aan het netwerk toeneemt. Vraag 2. Wat zijn de componenten van de IT-infrastructuur? De moderne IT-infrastructuur is samengesteld uit 7 belangrijke componenten. Investeringen in deze componenten moeten goed op elkaar worden afgestemd, willen ze de onderneming een samenhangende infrastructuur opleveren. Laten we eens kijken wat de omvang en dynamiek is van elk van deze infrastructuurcomponenten en welke markt erbij hoort. 7 belangrijke componenten. 1. Hardwareplatforms. Vrijwel alle computerwerk vindt plaats met behulp van microprocessors die gefabriceerd of ontworpen zijn door Intel Corporation en in minder mate AMD Corporation. Het computerplatform is in het laatste decennium drastisch veranderd met de introductie van mobiele computingapparaten, van de iPod in 2001 tot de iPhone in 2007 en de iPad in 2010. Wereldwijd maken 1,7 miljard mensen gebruik van smartphones. Deze apparaten zijn te beschouwen als een tweede computer-hardwareplatform. Van mobiele apparaten wordt niet verlangd dat ze evenveel taken als computers uitvoeren. 2. Besturingssystemen. Er is nu echter een veel grotere variatie aan besturingssystemen dan vroeger, ook door de komst van nieuwe systemen voor mobiele apparaten en computers die via de cloud werken. Chrome OS van Google is een lichtgewicht besturingssysteem voor cloud computing op met het internet verbonden computers. Android is een open source besturingssysteem voor mobiele apparaten zoals smartphones en tabletcomputers. iOS heeft een multi-touch interface waarbij gebruikers met 1 of meer vingers objecten op een scherm kunnen bewegen.
Windows 8 van Microsoft dat op tablets en PC draait. 3. Software voor ondernemingsbrede informatiesystemen of toepassingen. De grootste aanbieders van software voor ERP-systemen zijn SAP en Oracle. Daarnaast valt onder IT-infrastructuur ook middleware software. Deze wordt onder meer aangeboden door leveranciers IBM en Oracle. Deze middleware software maakt het samenwerken van meerdere ondernemingsbrede systemen mogelijk. 4. Beheer en opslag van gegevens. Software voor database management of databasebeheer zorgt ervoor dat bedrijfsgegevens zodanig worden geordend en beheerd dat zij efficiënt kunnen worden teruggevonden en gebruikt. De hoeveelheid digitale informatie verdubbelt elke 2 jaar en de markt voor de apparatuur voor opslag van digitale gegevens is de laatste 5 jaar met meer dan 15% per jaar gegroeid. 5. Platforms voor netwerken en telecommunicatie. Platforms voor telecommunicatie worden meestal geboden door de telecommunicatie- en telefonieaanbieders die spraakverbindingen en dataverkeer regelen en wide area network faciliteiten en internettoegang bieden. 6. Internetplatforms. Internetplatforms hebben een overlap met en moeten passen bij de algemene netwerkinfrastructuur en de hard- en softwareplatforms van de onderneming. Een webhostingdienst maakt gebruik van een grote webserver of een reeks van servers en biedt betalende klanten ruimte om een website onder te brengen. 7. Diensten voor consultancy en systeemintegratie. Tegenwoordig hebben zelfs grote bedrijven niet het personeel, de kennis, het budget of de benodigde ervaring in huis om een hele IT-infrastructuur zelf te onderhouden. De implementatie van een nieuwe infrastructuur vereist aanzienlijke aanpassingen van bedrijfsprocessen en bedrijfsprocedures, training en scholing en softwareintegratie. Softwareintegratie houdt in dat de nieuwe infrastructuur kan samenwerken met de bestaande en soms op oudere technologie gesteunde systemen en ook dat de nieuwe onderdelen van de infrastructuur onderling op elkaar aansluiten. Vraag 3. Wat zijn de huidige trends in computerhardwareplatforms? Door de sterke groei in computerhardware en netwerktechnologie is de manier waarop bedrijven hun computercapaciteit organiseren veranderd. Er zijn dan ook 7 trends op het gebied van hardware. Deze zullen één voor één besproken worden. 1. Het opkomende mobiele digitale platform. Steeds meer computertaken, zoals het verzenden van een e-mail of het surfen op het web, worden uitgevoerd op een mobiel digitaal platform. Voorbeelden van deze mobiele platforms zijn de smartphones zoals de iPhone en Android-telefoons, maar ook tabletcomputers zoals de iPad, die niet alleen privé, maar ook steeds vaker zakelijk gebruikt worden. 2. Consumentisering van IT en buy-out. Doordat men via mobiele platforms veel informatie kan vinden, mogen werknemers hun eigen mobiele apparaten op het werk gebruiken. Dit wordt ook wel buy-out genoemd. Bring your own device. Door de consumentisering van IT moeten veel ondernemingen, en dan vooral de grotere bedrijven, gaan denken over hoe zij IT-hardware en service inkopen en beheren. Vroeger hadden de grotere bedrijven aparte IT-afdelingen die verantwoordelijk worden voor het inkopen en beheren van IT-hardware. Tegenwoordig spelen werknemers en afzonderlijke afdelingen een grotere rol bij het selecteren van technologie, omdat men ook toegang wil hebben tot het bedrijfsnetwerk vanaf een eigen PC, smartphone of tablet. 3. Quantum computing. Quantum computing is een opkomende technologie die de computerrekenkracht wil verhogen om antwoorden te vinden op problemen waar conventionele computers vele jaren voor nodig zouden hebben. 4. Virtualisatie. Virtualisatie stelt meerdere fysieke bronnen, zoals opslagapparaten of servers, in staat om als één logistieke bron te functioneren. Hierdoor zijn er minder computers nodig om hetzelfde werk te verzetten. Hierdoor kan een bedrijf efficiënter te werk gaan.
5. Cloud computing. Cloud computing is een computingmodel waarbij bedrijven en particulieren in plaats van hun eigen computers te installeren, via internet de beschikking krijgen over rekenkracht en softwaretoepassingen. Deze clouds van computerbronnen zijn dus altijd toegankelijk vanaf elk apparaat of elke locatie die eraan is gekoppeld. Er zijn 3 typen diensten van cloud computing te onderscheiden: infrastructuur as a service, platform as a service en software as a service. Een cloud kan besloten of openbaar zijn. Een public cloud is eigendom en wordt beheerd door een cloud service provider, zoals Amazon Web Services, en wordt ter beschikking gesteld aan het algemene publiek of een specifieke groep. Een private cloud wordt alleen door een specifieke organisatie gebruikt. De cloud kan beheerd worden door de organisatie zelf of een extern bedrijf. 6. Green computing. Green computing is het ontwerpen van methoden en technologieën om computers, servers en andere apparaten op een zo milieuvriendelijke manier te maken, te gebruiken en af te voeren. 7. High performance, energiebesparende processoren. Een andere manier om minder energie te verbruiken en de hoeveelheid hardware te verkleinen is om efficiënter en zuiniger processoren te gebruiken. Een voorbeeld van zo'n energiebesparende processor is een zogeheten multi-core processor. Vraag 4. Wat zijn de huidige trends in computersoftwareplatforms? Op dit gebied zijn er 4 belangrijke onderwerpen, namelijk het gebruik van 1. Linux en open source software, 2. Java, HTML en HTML5, 3. Webservice en een servicegerichte architectuur, 4. Uitbesteden van softwareontwikkeling, onderhoud en exploitatief en cloud computing service. Tijdens deze kennisclip komen de eerste 3 onderwerpen niet aan bod. Wel hebben we deze informatie globaal uitgewerkt in de volgende sheets. Neem deze informatie gerust door, terwijl wij doorgaan met het laatste onderdeel. Uitbesteden van softwareontwikkeling, onderhoud en exploitatief en cloud computing service. Maar wat is een softwarepakket nou precies? En welke voordelen zijn er voor bedrijven wanneer zij gebruik willen maken van elkaars software? Softwarepakket. Een softwarepakket is een commercieel verkrijgbaar verzameling van kant-en-klare softwareprogramma's. Het zorgt ervoor dat de onderneming niet meer zelf hun eigen software hoeft te maken. Software as a service. Bedrijven abonneren zich op programma's van serviceverleners, waardoor zij de programma's niet zelf hoeven te kopen of te installeren. Zij betalen een abonnementsbijdrage of per transactie. Hierdoor dalen de totale softwareuitgaven, aangezien je gebruik kan maken van bestaande programma's van serviceverleners. Beide partijen hebben hier een economisch voordeel bij. Vraag 5. Wat zijn de uitdagingen bij het managen van de IT-infrastructuur en welke oplossingen zijn er op dit terrein? Het Total Cost of Ownership is een hulpmiddel voor bedrijven om de directe en indirecte kosten te analyseren en de werkelijke kosten van technologie gebruik te bepalen. Nu wordt het concurrentiekrachtenmodel voor de IT-infrastructuur behandeld. Bij het geven van een antwoord op de vraag hoeveel zal ons bedrijf moeten uitgeven aan IT-infrastructuur, spelen 6 factoren een rol. Deze zullen 1 voor 1 besproken worden. 1. De vraag naar de diensten van jouw bedrijf. Dit houdt de inventarisering in van de diensten die je aan klanten, toeleveranciers en medewerkers levert. 2. De strategie van jouw bedrijf. Dit houdt de analyse in van de strategie van jouw bedrijf voor de komende 5 jaar en bepaalt welke nieuwe diensten en mogelijkheden nodig zijn om de strategische doelen te bereiken. 3. De informatietechnologiestrategie van jouw bedrijf, de infrastructuur en de kosten.
Dit houdt het onderzoeken van de plannen op het terrein van informatietechnologie van jouw bedrijf de komende 5 jaar in. 4. De stand van zaken ten aanzien van IT. Dit houdt het bekijken van de stand van zaken betreffende de technologische ontwikkelingen in. 5. Diensten van de concurrent. Dit houdt de vergelijking van het niveau van dienstverlening aan klanten, toeleveranciers en medewerkers met de concurrent in. En 6. Investeringen in infrastructuur door het bedrijf van de concurrent. Dit houdt de vergelijking in tussen jouw uitgaven aan IT-infrastructuur met die van de concurrent. Dit was ons filmpje. Bedankt voor jullie aandacht.